De politie plaatst geregeld beelden op de site dadergezocht.nl om vertochten van misdrijven te achterhalen. Het is een zwier opsporingsmiddel, vindt ook justitie, want het taast de privésfeer aan. Vandaar dat we altijd een afwaging maken moeten tussen privacy en opsporingsbelang. Zet je hem net te gauw beelden van vertochten op internet? Nee, dat vinden we zeker niet. Daar wordt echt wel naar zoekend. En er zijn gewoon een ontzettend soort zaken waarin als het bijna niks meer over kerst dan een foto plaatsen op internet. En dus waren op internet beelden plaatst van een winkeldief die het een spiekerbroek meeneemt. Maar de politie zette dat filmpje zonder toestemming van de haatofficier van justitie op dadergezocht.nl en dat mij net. De rechter neemt het ernstig en sprutst daarom de vertochte vrij. Als het allemaal correct gelopen was, was deze meneer ook zonder problemen veroordeeld. En daar had hij zelf vermoedelijk ook helemaal geen probleem mee gehad. Alleen er zijn bepaalde regels wanneer iets op internet gezet mag worden. En de politie heeft daar een beetje een loopje mee genomen. En daardoor is deze zaak uiteindelijk kopje onder gegaan. Justitie houdt de flater dag, maar neemt geen genoegen met de vrijspraak van de winkeldief en gaat in hoger beroep. Het verzuim, dat erkennen we. Dat de hoofdofficier geen toestemming heeft, alleen nog een oorofficier. Maar wij vinden dat dat alleen nog bij zo'n verstelling bloeien kan. En verder vinden we dat er geen enkele orenmogelijkheid meer wie in het dossier dan een plaatsing van een foto op internet. Nevens advocaat Roosjen had de vrijspraak viergaande gevolgen. Want daarna ging vertochten vrij uit, had justitie hem net gehoord onder regels bij het plaatsen van beelden van vertochten op internet. Als de beelden het enige bewijs zijn en vaak gaat er vervolgens de verdachte naar aanleiding van die beelden een bekentenis afleggen omdat hij met zijn snuffert op de televisie staat, dan kan dat betekenen dat een streep gehaald wordt door die beelden en dus ook door die bekentenis die daar het gevolg van is en dat er geen bewijs overblijft en dat de rechter niet anders kan dan vrijspreken.